wordt de betrokkenheid van de staten gewaarborgd? Ik vraag me echt af of de plichten ook 4 overeind staan. Dat is echt dat is echt een vraag die ik heb. Daarnaast, u heeft ook aangegeven dat de staten ook hun rechten kunnen uitvoeren om een wetsvoorstel te behandelen in de staten. Nou, de regering dient een wetsvoorstel in bij de staten. En deze wetsvoorstel, die naar aanleiding van het landspakket is opgesteld. Maar de staten verwerpt deze en het wetsvoorstel, of amendeert het dusdanig dat het niet meer in lijn staat met het landspakket. Wat gebeurt er dan? Wat zijn de gevolgen? Ja, dank u wel voor uw vraag. Die inderdaad volgens mij bestaat uit 2 onderdelen. Ik zal u zeker, nou ik doe het nu toch, het woord 4 niet meer in de mond nemen. Wat ik daar inderdaad mee heb willen zeggen is dat het wetsvoorstel, zoals het ook wordt toegelicht in de memorie van toelichting, dat er altijd, en dat zijn juristen ook verplicht, dat je niet met een wettekst aankomt waarvan je denkt dat daar een schending plaatsvindt van welk rechtsbeginsel dan ook. Wel is het zo, dat is evident en dat heb ik ook proberen duidelijk te maken in de presentatie, dat het wetsvoorstel impact heeft op de rechtsorders van de landen. En daarmee ook impact heeft op de autonomie. Alleen dat is niet hetzelfde, is de gedachte in de memorie van toelichting, als een schending van die autonomie. En dat heb ik daarmee willen proberen uit te drukken. Wat uw tweede vraag betreft, het kan inderdaad voorkomen, en we blijven de staten altijd vrij in, om een wetsvoorstel dat voortvloeit uit uitvoeringsagenda en plan van aanpak, om dat te verwerpen. Daar kan deze Rijkswet niks aan doen. Het kan wel betekenen dat daar op grond van deze Rijkswet consequenties aan worden verbonden. Door het COHO en eventueel ook door Nederland in het kader van die bepaling artikel 22. En daarnaast zou kunnen worden vastgesteld dat inderdaad het betreffende land met die wetsverwerping in strijd handelt met de Rijkswet. Alleen, het gaat hier om een consensusrijkswet. Het gaat hier om landsaangelegenheden. En daarmee kan nooit afbreuk worden gedaan uiteindelijk aan het soevereine recht van de staten om eigen afwegingen te maken.